De eerste bril binnen vermoord door burgemeester Kronen uitdeelt op de Sint-Radboudskwal in Jinsum. De band kregen de eerste bril omdat zij de slogan betocht hebben voor de vuurwerkbrillencampagne. Die slogan is: ik wil een vuurwerkbril. De band binnen wies maar de bril, maar aan zich wel maar vuurwerk. Ik vind het wel mooi, maar ik stek je het net uit. Waarom net? Nou, dat vind ik wel een beetje... Ja, ik wil niks kwijtraadje en net blindraadje. Je kan het afsteken en dan heb je mooie sieraden in de lucht en op de grond. Maar we zijn wel net in het dorp, dus we zorgen van het huis, dus dan is het net gevaarlijk. Maar die bril, wat vind je ervan? Mooi, Is het een goed idee? ja. Alhoewel er al jaren campagne vierd wordt, komen er toch alle jaren op Aardisnacht gemiddeld 5 band met eerletsel bij het MCL te lonen. Dokter Mark Talsma zouden ik leren dat vuurwerk heel verbinden wordt. Ik vind het altijd heel erg jammer, doodzonde, dat de ogen blind worden of dat de handen afgerukt worden. En een enkele keer overlijdt zelfs iemand op Oudjaarsnacht door het vuurwerk. Dus wij denken dat vuurwerk zo gevaarlijk is, het is explosief. En het zou toch wel heel mooi zijn als het verboden kan worden. Maar vinden de band dat ik? Dat ken wel echt, dat vind ik net zo leuk, want ik vind het zelf ook wel leuk om uit te steken. Maar dan ben je altijd wel voorzichtig. Ja. Nou, ik denk dat deze kinderen heel verantwoordelijk zijn voor zichzelf en ook voor de anderen. En er staat ook een duidelijke vraag in de lesbrief van wat zou je doen als anderen zeggen dat je iets moet afsteken of doen wat je niet wil. Nou, ze hebben eigenlijk allemaal unaniem gezegd van wij zouden erbij weglopen en zelfs tegen de kinderen zeggen van je bent gevaarlijk bezig. Dus ik denk dat deze kinderen wel heel verstandig zijn.